Tienduizenden mensen kwamen hier op wat mogelijk de langste handelsroute van Nederland is. Het evenement Vooruit oer de As. 9 kilometer om standjes en al je activiteiten. Zo binnen demonstraties handbal, geschitten, hondentrainings en vanzelfs muziek. Het is geweldig. Ja, vind je het mooi? Ja, ik vind het heel mooi. De diversiteit, hè? Ja? Ja, Van alles en nog wat. precies. En dit maakt je net gauw bij mij natuurlijk. Dat denk ik net. Nee, dit is heel mooi. Ik baal eigenlijk hier een beetje. Hoe nou? Nou, we hebben hier daar bij de bus staan. En dan moeten we eerst die kant een heel eind uit. Want wij willen graag voorbij Kattenbras, want daar hebben we een optreden en daar willen we graag heen. En dan kunnen we eigenlijk haast het eerst komen. Dus nou binnen wij rennen en dan willen wij daar heen rennen. Ja. Maar het is nog wel een behoorlijk eindje natuurlijk. Nou, ik vind het prachtig, leuk opgezet. Alleen we hebben maar een stukje gezien, een klein stukje. En om op de bus te wachten, dat gaan we niet doen. Dan moet je een uurtje wachten, denk ik, ongeveer. Nou, we hebben gezonde benen, dus laten we maar gewoon gaan wandelen. We gaan dit stukje even bewandelen. Een indruk van de opzet. Leuk, hartstikke gezellig. Ik vind het eigenlijk net zo heel gezellig. Het is al hier oude auto's ja, van die mannen, dat is wel leuk. Maar wij willen dan wel even het oortje in.